Op Sneun is er vooral een protesttheater te zien en te belibben. Weet je de zeker dat ik hem even een mooie foto van de mooiste winkelstraat van Nederland? Dat ik hem eventjes gewoon even kaal heb. Even met alleen de winkels. Bij kunstwerk op de Wisserdwinger moet het sport de kunst in deze doensvoorstelling. Jetzt ziet u dak de dansen. Het waar werkt het net al te bot mooi. Toch denkt de organisatie dat de drukte oerdij net minder is als oren hier.